Het is ook een manier om misschien nog corruptie in de eilanden te uitschakelen. Op allerlei manieren kan het helpen. Tegen oneerlijk gedrag, tegen misschien corruptie, maar ook gewoon, we hadden het over transparantie even vanmiddag al. Nou, dat zijn de grote onderwerpen waarvan je denkt, als je als ombudsman steeds weer wijst in de goede richting, dan zou dat toch ook gedrag van overheden moeten kunnen veranderen. En dat is wat je wil. En steeds maar weer herinneren, zo hebben we het afgesproken. Wij willen een goed land zijn voor onze mensen. En we willen goed bestuurd worden. En dit zijn de afspraken. Als die afspraken veranderen, dan verandert onze rol. Maar ik zie niet dat die afspraken de komende 100 jaar veranderen. Want we willen gewoon dat mensen netjes met elkaar omgaan. En dat je goed bestuurd wordt. En dat je krijgt waar je echt, ik word er bijna emotioneel van, hè? Dat je krijgt waar je echt recht op hebt. Dat is zo belangrijk. Eilanden zoals Aruba, misschien nog kleiner dan Sint Maarten, groter dan Curaçao. Maar is het hoogwaarschijnlijk dat mensen bang zijn om nog klachten in te leveren aan het Openbaar Ministerie, maar ook aan de ombudsman. Er is geen klokkenluiderswetgeving. Dat we allemaal wel eens iets tegenkomen van dat mensen zeggen, goh, maar als ik dat nou vertel, heeft het dan ook nog een soort van repercussies voor mijzelf? Kijk, ik vind ook dat een ombudsman er ook is om iemand die dan, zeg maar, de moed opbrengt en de kracht heeft om die klacht neer te leggen bij een ombudsman, ook door de ombudsman moet worden beschermd. In de zin dat je zegt, ja, maar we zullen goed met je klacht omgaan. En we zullen ervoor zorgen dat die eerlijk wordt behandeld. En we zullen het op een goede manier bespreken met de dienst of de minister of de directeur-generaal om wie het hier gaat. En dat moet het vertrouwen zijn waardoor mensen gaan vertellen wat er aan de hand is. En wat ik het meeste opvallend vind, ook in mijn eigen praktijk in Nederland, dat is dat heel veel mensen komen naar de ombudsman, niet omdat ze zelf nog alsnog iets willen, maar omdat ze hopen dat anderen niet hetzelfde overkomt. En dat is voor hun echt een hele belangrijke reden om te komen klagen. Dus dan zijn ze niet bang voor hun eigen hachie, maar dan doen ze het om te zorgen dat anderen niet in dezelfde ellende terechtkomen. Dat is heel vaak de achtergrond. Zonder dat het zoveel heeft geduurd dat Aruba nog een ombudsman krijgt. En in het Koninkrijk is de laatste land die het ombudsman krijgt. Nooit te laat. Dus het is er. En ik denk, ja, gut, ach. Maar Nederland ook was. Wanneer was het? 1809, hè? In Zweden. Ja, wij waren in Nederland in 1982. Dat is honderden jaren later. Dus weet je, dan is 10 jaar niks.